1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In verband met de coronacrisis kent Curaçao nog steeds een noodwet. Gisteren is er een landsverordening gepubliceerd met de goedkeuring van de minister-president, de minister van Volksgezondheid, de minister van Justitie en de minister van Economische Ontwikkeling. In deze landsverordening staat onder meer opgenomen dat voortaan kinderen vanaf 12 jaar en ouder bij binnenkomst op Curaçao een PCR-test moeten overhandigen. Op dit moment is dat nog voor 16 jaar en ouder, maar volgens de landsverordening wordt die leeftijd dus verlaagd. Vorige week was er commotie bij verzorgingstehuis Bethesda. De SVB kortte de subsidie. Sociale Verzekeringsbank betaalde niet voor alle bewoners die Bethesda onderhoudt en dat zorgde voor financiële problemen bij het verzorgingstehuis. Gisteren was er een overleg tussen beide besturen en volgens de directeur van Bethesda, Dr. Natasja Rogwanner, ging dat in goed overleg en is uiteindelijk besloten de korting niet door te voeren. Goed nieuws dus voor het verzorgingstehuis. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama no centro de cliente na telefone 0800 035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini a bo. Minister van Financiën Javier Silvania zegt dat er in de afgelopen periode bij het gebruik van de nauwregeling misbruik is gemaakt door sommige bedrijven. Hij wil dat de overheid komt met maatregelen om dit misbruik te voorkomen. De nauwregeling is bedoeld om ondernemers te helpen die in problemen zijn gekomen door de coronacrisis. Volgens Silvania moeten de voorwaarden waaraan bedrijven worden voldoen beter geformuleerd worden om op die manier misbruik te voorkomen. Stichting Belasting Accountantsbureau heeft een onderzoek gedaan naar de nauwregeling die in april 2020 is ingesteld. Volgens interim-directeur Ryan Isebia is het verontrustend dat veel bedrijven die wel geld krijgen via de nauwregeling een grote belastingsschuld aan het opbouwen zijn. Alleen al de bedrijven die een nauwregeling ontvangen hebben in vergelijking met vorig jaar een belastingsschuld van 100 miljoen meer opgelopen. En dat is volgens Isebia nadelig voor Curaçao en daar moet iets aan worden gedaan, aldus de interim-directeur. Curaçao kent verschillende regelingen om bedrijven te helpen die hulp nodig hebben tijdens de coronacrisis. Volgens de sectordirecteur van het ministerie van Economische Ontwikkeling, Saleika Mook, blijft hulp noodzakelijk. We zitten nog steeds in een pandemie en bedrijven hebben hulp nodig om te overleven. Volgens haar moet er wel kritisch worden gekeken naar de voorwaarden waaronder de bedrijven hulp krijgen. Het CMC-ziekenhuis heeft gisteren bekendgemaakt dat in de periode tussen 22 juli en 2 augustus 26 personen zijn opgenomen die waren besmet met het coronavirus. 23 daarvan waren niet gevaccineerd.
1 persoon had maar 1 vaccinatie gehad. Bij 1 persoon was er wel sprake van een dubbele vaccinatie, maar was de besmetting gekomen binnen 2 weken na de laatste vaccinatie. En 1 persoon was volledig gevaccineerd. Op dit moment liggen er nog 17 personen met een coronabesmetting in het ziekenhuis, waarvan 4 op de intensive care. De Extra meldt dat uit coalitieoverleg tussen de PNP en de MFK is gebleken dat de overheid strenger wil controleren op het naleven van de coronamaatregelen op Curaçao. Op die manier wil men proberen het aantal besmettingen verder te laten afnemen. Morgen is er een persconferentie van de overheid waarbij ze daadwerkelijk de maatregelen bekend zullen maken. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.